Het binnen er vissen te volle, zo zei de Duitse vissersvereniging. Daarmee doel is op het aantal zeehonden in de Waardzee. Op het stuit zwemmen er zo'n 24.000 en die fretten daags 4 kilo vis op. Dat kan dan net meer opvisken worden door de viskers en dus rennen ze inkomsten mis. Nevens de Duitsers kunnen wel 9.000 zeehonden aanmaken worden. Klinkleren onzin, zitten ze bij Pieter Buren. Het is gewoon onzin. Sowieso eet zeehond geen kabeljauw. Kabeljauw komt überhaupt niet voor in de Waddenzee. Een zeehond eet kleine visjes. En nou ja, goed, die visjes die hij eet, ook dat is onderzocht en wetenschappelijk bewezen dat geen invloed heeft op de visstand. Maar eerder gewoon de mens die in grote getalen vist. De zeehoen is beschermen en kan net zomaar afsketten worden. Maar het plan van de Duitse viskers zwaarde al wel voor onrust. Bij Pieter Buren hebben ze voort contact zocht, maar de Nederlandse viskers om te jaren als het eens binnen met haar Duitse collega's. Gelukkig de Nederlandse vissers reageren heel positief en zeggen van wat een onzin dat de zeehond de schuld zou zijn van een tekort aan kabeljauw en schol in zee. Dus die staan achter ons. De Duitse regering heeft bekendgemaakt dat het plan van haar viskers net stiepen wordt. Vanuit Pieter Buren is er al een bedankje gestuurd naar het Duitse regering.